Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Anne en Tine Talsma. Orune Waas die is Jan Brunsma van de Hokkaat, opgenomen in het MCL. Hij had een herseninfarct gehad. Jannie Dauna had van de week een operatie gehad en ze luidt in Snits. Adresstrookjes lezen achter in de kerken. En ik kwam Titie kreeg nog maar de mededeling dat u de Achlenboy Sjoertje Anema, die luidt ik in het MCL. Daarvan leest er geen adresstrookjes, maar ze wist u toch hollen. Hoe knap is het alweer? Afdeling 2, kamer 3. Afdeling Z, oh ja. Ja. Afdeling Z, kamer 3. Onze organist is Paul Bielsma. Lector is Japke Gilliam. Uw voorganger is dominee Tietje Hipma. En uw intaslied is Psalm 122, de versen 1 en 3. En we zongen dit op het kind stingen. En dan wensen we jou een zegene dienst. Laat us nou stil worden en us het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen.
omdat uw help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en aarde maakt, die trouw bloot ont in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade mij je me wezen en vrede van God uw heid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat we hier van de morgen bij elkaar wezen kennen. Uit de verschillende dorpen, dat we elkaar even een moedje kennen. Ja, prachtig is dat. En het vieren wij de Israël-snij. Dat is eigenlijk een snij te let. Dus vorige week hebben we er al wat dingetjes van preur misschien. Maar dat hindert niks, want we hier zijn bij de gebedsgroep in waar praten dat we dat het was doen en zat wanden. Omdat ik vorige week in dienst hier. Israël-snij. In 1949 is dus de kerk daar maar begonnen. Of dat weer toen de hervormde kerk en later de gereformeerde kerk dat ik. Maar elkaar ben we daar maar ondergongen. 1949, kwart na de oorlog. Dus het besef dat het van belang is om aandacht aan Israël te hebben. En daar kunnen we van alles bij denken. Over de Bijbel, over het Israël van jou te dag. En dan komen er ook allerlei vragen op. Ik wil maar vertellen, in 2010, toen ben ik met een groep mensen in Israël geweest. En dat weer voor mij voor het eerst, en dat weer heel indrukwekkend. En ik wil een paar ervaringen ervan vertellen, en die sissen denk ik iets van, ja, wat er zo onder water komt als wij aandacht jouwen aan Israël. 2 ervaringen die de Bijbel zo dichtbij brengen. Eén weer dat we in het noorden van Israël weer bij de bronnen van de Jordaan en broezende beekjes. En daar hebben we Psalm 42 gelezen. Zat een ree hart, longeret naar wetterstremen, zal longeret mijn zielen naar jou, o God. Mijn ziel smacht naar God, als een het dat smacht naar water. En wat is dat dan mooi om op zulke woorden daar te sissen en te jaren. Zo hebben ik op een snijde morgen weer in een hotel in Galilea, bij de mar. En toen hebben we hier op een loftdienst gehouden aan de randen van de mar. En daar hebben we het avondmaal vierd met elkaar. Hoe indrukwekkend om daar op dat plak zo het meal van de Heer met elkaar te delen. Een heel andere ervaring weer dat wij in Yad Vashem weer, het herinneringscentrum van de Shoah, het uitmaatje van de Joden in de Tweede Wereldoorlog. Het meest indrukwekkende daar weer dat we in een tjustere rondte, langs een soort koordleiden waren, terug het tjuster. En in dat tjuster werden onophoudelijk alle namen van de bijen met de leeftijden erbij neemt die het omkomen ben in de Tweede Wereldoorlog. Achter elkaar in de hele tijd een namen en de leeftijd. Heel, heel indrukwekkend. En nog een orenervaring dat wij op een dag naar het Tempelplein gingen. Dan moesten we al uw dingen bij ons hebben. Er is een hele strenge controle om dat Tempelplein heen. En dan kom je daar en dan is het zo indrukwekkend om te bedenken dat plak, dat is ik het plak. Denk maar werd Abraham, Isaac offeren, vregen waarom Isaac te offeren. De moslims zeggen dat Ismaël offeren moest. De berg Moria, hetzelfde plak. De tempel werd Salomo roepen waar op de dorpsvloer van Arauna om daar die tempel te bouwen. En daar staat die Al-Aqsa moskee en de resten van de tempel. Zo'n plak op een vrouw dat je denkt, wat is dit voor een plak? Dat het zo belangrijk is voor mensen. De moslims zeggen dat
Mohammed er opstiegt is naar de hemel. Zo'n plak op de aarde, wat is dat plak? Je veel ergste, de kracht, dat gebeurt er. En tegelijk de grote strijd die er gaande is om dat plak. Zo denk ik dus, als wij Israël snijden horen, dan komen we midden in de grootste vreugde en het belang van het leeuwen, maar ik in de grootste strijd en de vragen van het leeuwen en deze vrouw en de politiek. En zo is de realiteit, zo binnen wij gemeente. Maar de vreugde om wat wij leeuwen, maar ik maar alle strijd die er is in die vrouw. En zo willen wij dus in verbinding stellen met Israël, de stammen waarop het christendom ente is. Dat we dat beseffen. Nou, dat vooral. En toen dacht ik, ja, wat kunnen we schellen of dwan voor Israël joet. En toen dacht ik heb uit Israël een shofar meenam. De ramshoorn, de bazuin, de shofar. Ik had vanmorgen even proberen, dat grote schrik van Kees, want die wie in de keuken, ik wie in de kamer. Hij dacht, wat is er met dit? Maar hij is weer bekomen van de schrikkelijke. Ik hier even sissenmatten natuurlijk. Ik zei, probeer je de gloed uit te krijgen, dus net heel makkelijk, hè? Ja, dat is aardig. En dan kun je je voorstellen dat Kees ervan schrok. Wat is ja, ja. Ja, het is corona, hè? Was dus ook zes je maait afsluiten en probeer. Maar het is wel heel leuk. Ja. De ramshoorn. Ik zal vast even vertellen. We lezen assen uit de Bijbel dat de Heer om Mozes voorbij gaat op de berg Sinai. Bij het ontvangen van de tafels met de 10 woorden. En dit is dan de tweede keer dat Mozes die tafels krijgt. Maar bij de eerste keer in Exodus 20, dan is er dat. Maar hier ik nog steeds in Exodus 21. Dat ontzagwekkende dat Mozes daar op de berg is. En dat het just, of dat de wolken binnen en storm en tonger. En dan jaren de meesten ik de shofar, de ramshoorn. Dus daar is het mij verbonden, maar dat ontzagwekkende van God. Daarnaast jaren we oer Jezus die in het zoals kroot. Dat er een vrouw bij hem gebracht wordt en onklagen wordt. Misschien, we hebben in Adam Kims het vorige week net die lezing gehad. Misschien in Achim Hitsen wel, maar dan jij hem nog een keer. Ik denk dat ik niks heb. Het is ook een mooie punt. Wij willen nou eerst maar ook bidden om ontferming. Om het begin van deze dienst. Heere, wij komen bij jou. Lietse meesken in een grote brood. Verboen met elkaar, verboen met jouw volk Israël. Longerend naar vrede. Ziekend om een paard in de strijd. Om alle mensen die het lijden onder angst en geweld en haat, bidden wij, Heer, ontferm je jou. Wij komen bij jou met alles wat u blij maakt, wat we dankbaar van binnen. En ik met alles wat u zwaar houdt, wat we bang van binnen. Dat we vertrouwen door hebben. Voor onszelf, voor ons naasten. En wij bidden, Heer, ontferm je jou.
Wij komen bij jou met alle drukte in uw bestaan, in uw verhaal. Alle kabaal werd meestal terug opslokt worden. En dat jouw stem, jouw stilte haast net meer te jaren is soms. En daarom bidden wij, Heer, ontferme jou. Christus, ontferme jou. Heer, ontferme jou. Amen. Elke snij, elke dag opnieuw mogen wij bedenken dat de liefde van God, ja, uw rots is, uw groen werd wij op stenen en libje en groeien. En van die liefde mogen wij de lof zongen. Wij doen dat met de woorden van gezang 868, vers 1, 2 en 5. Voordat wij uit de Bijbel lezen gaan, dan willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Eeuwige, liefdevolle God. Dank u wel dat wij hier in vrede bij elkaar wezen mogen. En dat wij u iepen je mogen voor jouw wet. Jouw witte Heer, hoe wij dat wet nodig hebben. Een wet van lucht en libben.
van treest en richting, van moed en kracht. En wij bidden, Heer, om jouw heilige geest. Dat de ruimte en rest in ons wezen mij om jouw woord te ontvangen. Om dat in ons werkje te letten. Dat wij heel dit meer worden maaien wat wij binnen. Ben van jou. In vertrouwen en hopen en liefde. Zo bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ik wil van je lezen uit Exodus 34, versen 4 tot 9. Mozes hakte 2 stenen platen uit, net als de vorige. En 's morgens ging hij in alle vroegte de Sinaï op, zoals de Heer hem had opgedragen. De 2 stenen platen droeg hij bij zich. De Heer daalde neder in een wolk. Hij kwam naast Mozes staan en riep de naam Heer uit. De Heer ging voor hem langs en riep uit: de Heer, een God die liefdevol is en genadig, geduldig, trouw en waarachtig, die duizenden geslachten zijn liefde bewijst, die schuld, misdaad en zonde vergeeft, maar niet alles ongestraft laat en voor de schuld van de ouders, de kinderen en kleinkinderen laat boeten. En ook het 3e geslacht en het 4e. Onmiddellijk viel Mozes op zijn knieën en boog zich neer. Als u mij goedgezind bent, Heer, zei hij, trekt u dan met ons mee, ook al is dit volk onhandelbaar. Schenk ons vergeving voor onze schuld en zonde en maak ons tot uw eigen bezit. We zongen nou gezang 812, de versen 1, 3 en 4.
Jezus ging naar de Olijfberg en vroeg in de morgen was hij weer in de tempel. Het hele volk kwam naar hem toe. Hij ging zitten en gaf hun onderricht. Toen brachten de schriftgeleerden en de fariseeën een vrouw bij hem die op overspel betrapt was. Ze zetten haar in het midden en zeiden tegen Jezus: Meester, deze vrouw is op heterdaad betrapt toen ze overspel pleegde. Mozes draagt ons in de wet op zulke vrouwen te stenigen. Wat vindt u daarvan? Dit zeiden ze om hem op de proef te stellen, om te zien of ze hem konden aanklagen. Jezus bukte zich en schreef met zijn vinger op de grond. Toen ze bleven aandringen, richtte hij zich op en zei: Wie van jullie zonder zonde is, laat die als eerste een steen naar haar werpen. Hij bukte zich weer en schreef op de grond. Toen ze dat hoorden, gingen ze weg, één voor één, de oudsten het eerst, en ze lieten hem alleen, met de vrouw die in het midden stond. Jezus richtte zich op en vroeg haar: Waar zijn ze? Heeft niemand u veroordeeld? Niemand, Heer, zei ze. Ik veroordeel u ook niet, zei Jezus. Ga naar huis en zondig vanaf nu niet meer. Jezus nam opnieuw het woord. Hij zei: Ik ben het licht voor de wereld. Wie mij volgt, loopt nooit meer in de duisternis, maar heeft licht dat leven geeft. We zongen nu gezang 653, de versen 1, 4 en 7.
Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Ik wil je hem graag aan het begin van deze preek een liedstukje van het shofarblazen jaren litten. Dan hoop ik dat dat slaagt. Ik heb goed oefenen. Als het goed is, dan komt het nou. Dus net schrikken. Een stukje shofarblazen. En ja, de shofar. Belangrijke gedachten in het Joodse leven daarbij binnen. Dus dat die shofar daar op de berg Sinaï, als ze de zien worden ontvangen, het volk Israël. Belangrijk bij de profeten die het spreken over de shofar, de bazuin, en die het mensen wekken roepen. En er is de verwachting in het Jodendom dat als de Messias komt, dat dan de shofar klinken zal. En dat komt natuurlijk ook in het Nieuwe Testament, in het boek Iep en Bier, en komt dat natuurlijk ook naar voren, hè? Maar als dat steeds gaat door de bazuin, dus de dag van het oordeel, de dag van de komst van de Messias, dat dan de shofar, de bazuin, klinkt. En ja, dus toen we die zat hebben, dus eerst weer de lange toon, en dan die drie kwattere tonen, en dan op het einde die kwattere tonen. En die hebben al hier een aparte betjutting. Dat wist ik niet, maar dat heb ik dus nou geleerd, en dat is wel heel mooi om te weten. Die lange, indringende toon, die jet van tekia. En die verwijst naar het ontzagwekkende van God. Ja, dat is ook belangrijk om te vertellen. De shofar die wordt blazen, benammen op de Joodse Nijiersdag, Rosh Hashanah. En dan volg je de 10 ontzagwekkende dagen tot de grote verzoendag. En dan wordt opnieuw aan het eind van de 10 de shofar blazen. Dus die ontzagwekkende dagen. Die eerst in september, oktober vallen, waarom heen dus ik die Israëls 9 plaatst is. Maar het Loofhuttenfeest. Maar dus die eerste lange toon, die indringende toon, die verwijst naar dat ontzagwekkende van God. Dat wij weer beseffen dat God koning is in uw wereld. Dat hij uw schepper is, dat wij vormen worden door hem en dat alles richten wordt op God als koning. Dat is de eerste lange, indringende toon, dat wij eigenlijk alles weer richten worden maar op God en dat alle waarden weer richten worden op God. Dat is die lange, indringende toon. En dan binnen die drie kwattere tonen, dat binnen de shevarim. En die hebben wat goelens in hun. Het goelen om alles wat er misgingen is, om alles wat net is wat God het wil. Alles wat oordraald is. En het goelen van uw ziel, uw het. Ja, als berouw. Het werkelijk vielen van het berouw, dat wij Safir van God oorrekken binnen. Het goelen van de ziel. Dat zijn die drie kwattertonen, de shevarim. En dan hebben we die hele kwattertoontjes op het eind. Dat binnen de teruah. En dat is eigenlijk, dat is het wekkerskotje. We worden wekker op en terug die shofar van, zeg nou eens hoe het is. Waar ben je? Wat doe je? Keer je hem dan naar God of geef je hem eigen paadje? Word wekker en keer je hem naar God.
dat binnen die kwarte tonen. Dat we weer leren te leven in contact met God. Dat Gods wil in us, dat onze richtingwijzer is, ons leven. Dus die lange, indringende toon van Gods koningschap, die drie kwarte tonen van het goelen van uw ziel, om alles wat vier van God alweer. En die kwarte tonen van word wekker, keer om, richt je hem op God. Dat zijn die tonen van de shofar. En ik dacht, het is mooi om die mooi klinken te litten in wat wij vanmorgen uit de Bijbel lezen hebben. Dat eerste stukje, dat is dus op de berg Sinai. En daar is die shofar. Daar is dat ontzagwekkende van God. En in die ontzagwekkendheid gaat God bij Mozes langs. En hij roept zijn naam uit, het meest ontzagwekkende. En 5 woorden klinken bij die namen. Ik moet even weer de tekst erbij hebben, want bij elke oorzetting van de Bijbel veroordeel die woorden krijgt weer een beetje in het Nederlands. Maar staat het nou steeds is liefdevol, genadig, geduldig, trouw en waarachtig. Liefdevol, barmhartig, stond daar vroeger. Hetzelfde wordt dus in het Grieks het Kyrie eleison, het maailijen. Barmhartig, dat heeft mij de baarmoeder te krijgen. Zat een vrouw haar ontfermt door haar been, zij ontfermt God hem door us. Liefdevol. En genedig. Dat is het woord Ganan van Johannes en Hanna. God is genedig. En het is ook het Jiddische woord gein. Dat God mij willen hoe dus hinneboogd is. Dat er van u geneerd het. Dat hij dus genedig wezen wil. Dat er dus alles jou wil. Dat het goed is voor u. Dat is genedig. En geduldig. Daar staat in het Hebreeuws een woord wat lange adem betekent. De lange adem uit de noos van. Dat God een hele lange adem heeft om dicht bij u te blijven. Om u net aan te stitten dat het misgaat. Het geduld, de lange adem van God. En dan hebben we op het eind trouw en waarachtig. Gezet en emet, staat er in het Hebreeuws. Worden dit steeds weer omkomen in de Bijbel als kern van het wezen van God. De stream van trouw werd meestal net uitvallen kunnen. En het waarachtige van, het woord amen, het zal waar en zeker zijn. En zo jaren wij in woorden wat die indringende toon van de shofar. Liefdevol, genedig, geduldig, trouw en waarachtig. En wat is het goed om die woorden te onthouden? We kiezen op de vingers van een haan horen. Liefdevol, genedig, geduldig, trouw en waarachtig. En zat God is, zal later ik zien beeld in u. Dus ik wij mij libje naar die woorden. Liefdevol, genedig, geduldig, trouw en waarachtig. En dan vielen we die oren tonen van de shofar. Dat we ik goelen kunnen om al die keren dat we daarbij waren. En die kwarte tonen van we wekker, keer om. Dit dus weer daarbij komen. Bij dat wezen van God. Want dat is wat de vrede in de wraad en in uw leven brengt.
We jaren in dat verhaal daar op de Sinaï. Dat God dit Jan wil, want duizenden geslachten, dat er zijn leefde bewijst. Maar dat er ik net onschuldig had, net onstraft lid, wat de meesten doen. En dat dat terugjongen wordt aan de bijen en de bijensbijen en die hun bijen. En ja, daar viel je ik. Het is goed dat je worden daar stenen. Het is net fijn dat je worden daar stenen. Maar het is de realiteit dat het kweer terugjongen wordt van geslacht op geslacht. En dat u juist de wekker scoort om te keren naar de leefde van God. Samen het wezen, dat is wat God u Jan wil. En dan mogen wij wezen als Mozes die op een knibbels gaat. En dit vreegt aan de Heer. Wolle jou mij us mij gaan. Ja, hij is net eerst vreegd, maar jou matte mij us mij gaan. Want oors ben wij niet. Maait ze u sta jou bezit. En dan dat wondere verhaal in Johannes. Johannes gaat dan de genade van God. Jezus weer op de Olijfberg. Hij is de tempel. En de maas dan gaat er naar de tempel ta, dat wondere plak in Israël. En de jouwt de onderjocht. En daar brengen de fariseeën die vrouw bij hem. Die het oerspel pleegt het. De man die is er net. Zodat ik wijs met hem, maar ze brengen de vrouw bij hem. En ze stellen hem een strikvraag. Wat Jezus ik sissen zil, dat het altijd verkeerd is. Wat vind je? Mozes draagt in de wet op dat deze vrouw stenen geworden had. Wat Jezus nee zei, dan zou de Joodse wet net serieus nemen. Wat Jezus ja zei, dan wij bloot als zien leefde. Hoe zou het dan met? Maar Jezus zei het niet. Hij schroot mijn vinger op de groen. Nou is het grappige, dus dat in de soort kerken vorige week deze tekst al lezen is. Dus van de week kreeg ik van verschillende kanten te jaren wat dat nou al je budgetten kunnen worden. Dat Jezus daar op de groen schroot. Ja, in het stof op de aarde, zelfs bij de schepping, dat meestal uit de stof, uit de aarde maken is. Dat is dit rijk, dat wordt. Er zijn allerhande dingen die je daarbij denken kent. Dus zelfs de schepping, dat die vinger van Jezus naar de schepping wees. De menselijkheid van uw menswezen. Het kan ik wijzen dat het weest naar een tekst uit de profeten bij Jeremia. Wat zijn we? Ja, wat zijn we van mensen dat ze afdwaalt binnen van God. En dan staat er. Jeremia zei, Heer, bron van Israëls hoop, wie u verlaten zullen te schande staan. Wie van u weggaan zullen in het stof worden geschreven. Want ze hebben de Heer, de bron van levend water, verlaten. Dus ik vond ze, die fariseeën, die konden de Bijbel natuurlijk haast uit hun hollen. Dus toen Jezus daar op de groen schroeven ging, misschien willen dat wel hun namen. En dat zij denken moesten aan die woorden uit Jeremia. Dat de namen van de mensen die God verlitten hebben op de groen schreeuwen. Dat ze de bron van leven verlitten hebben. Want in het verhaal daarvoor, daar weer het Loofhuttenfeest, maar het wetterskeppen, werd Jezus zei van, als je die toorst hebben, kom bij mij. En je zullen zelf een bron van leven wetter worden. En nou is groter op een groen. Misschien de namen van de fariseeën, zodat die stiltjes voortgaan. Beskammen misschien. Zo werkt het.
En zo binnen meer mogelijkheden van wat dat betekent, dat schreeuwen in het stof op de ierde. En we weten het net, want het staat er net. En daarom moeten we elke keer opnieuw die woorden thuis komen zitten. En daarbij stilstaan, wat betekent het nou voor mij? En als ik dan denk aan Jezus in die situatie, die fariseeën die het helemaal loerlezen wil, die vrouw die het in het nauw is, de meesten daaromheen. En Jezus die het stil wordt, schroot. Dus ik de vinger van God die het op de twee stenen tafel schroot. Dan jerkt die shofar. En dan jerkt dat indrukwekkende van God in de stilte. Juist in die stilte. En het goeren om hoe vier dat meesten soms oordwaalt binnen. En het wekken op meesten keerdags om. Keer je hem weer naar de liefde van God. En dat Jezus opzocht, dan binnen de fariseeën voort, alle mensen binnen voort, alleen nog die vrouw is er nog. En de vrouw is net veroordelen, maar ze maai opnieuw op paardje. En Jezus zei, zondig je net weer, mis die doel net. Maar lib je sa, dat stoot daar die doelkomst, het doel van God. En zo mogen wij gaan. Als meesten bij Jezus. Die in die stille ruimte van God komen. Die het vrijmaken worden van het oordeel. En die een nieuwe waai gaan maaien. Net zondig je net die doel missen. Maar de waai gaan die het God vadij zocht. Laten wij bidden dat wij zo gaan maaien. Elk op zijn eigen plakje. Als bijen van God. Amen. Zullen wij normaal koor als een beliedenis het volgende lied zongen? Al wat libbet.
Wij willen normaal ook een tandje en bidden. We willen ook de namen nemen van de mensen die het bij de aankondigingen nemen binnen. Daarbij zou ik nog nemen willen Willy Vlug, die het wacht op een operatie, omdat zij een hersentumor heeft. Goed aardig, hopen we. En Vertine Talsma, die wacht op verder onderzoek en behandeling. En ik wil je hem vragen, is er nog iets wat je hem nemen willen van de gebeden? We zullen bidden voor Israël. Maar misschien nog andere dingen. Ja. Van Enne en Sjoukje. Sjoukje is in de batting, hè? Ja, de familie Riepma. Zullen wij maar ook voor danken en bidden. Heer dus God, dank u wel dat jou us God wezen willen. En dat jou een lange adem hebben. En dus altijd weer roepen en naar je stak keren. Dat wij bij jou komen maaien. En dat wij groeien maaien als bijen van jou. Wij danken je voor jouw liefde en genade en geduld. Voor jouw wierheid en trouw. Dat wij daaruit libje maaien. Dat wij ons daar terug roepen litten maaien. Wij danken jou voor al het goede in ons leven. Wat u dicht bij jou brengt. Wat u vrede geldt. En rest en jacht. En wij brengen ik bij jou alles wat moeilijk is. En zwier. En wij bidden, Heer. Ja, willen jou eens daarin nabij wezen. Dat wij het in jouw lucht oornemen maaien. Zo bidden wij voor de mensen die het ziek binnen. Wij nemen de namen van Sjoerdje Anema, van Jannie Dauna, van Jan Brunsma, van Willy Vlug en van Tine Talsma. En oren dat wij nog ontdenken, de familie Riepma. En wij bidden, Heer, om jouw kracht, jouw genezende werking in haar leven. Jouw leeft om haar heen en om de naaste. Heer, wij bidden jou het voor jouw volk Israël. Jouw volk door de eeuwen heen. Maar alle leefde, alle vragen en strijd. Maar alle lucht en zuster. Het volk dat jou roepen hebben. En dat wij maar verbonden binnen. En wij bidden, Heer, om jouw vrede. Om jouw toekomst. Om jouw lucht. Wij bidden, Heer, om wijsheid en vrede in deze wereld. Om jouw liefde en lucht. Van lietse mensen overal, van mensen die het leren jou. Heer, dat jouw koninkrijk komen mag. In de stilte willen wij sissen, wat een oor net voor u sissen kan.
En met elkaar willen wij bidden, de woorden die Jezus ons jong het. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij binnen haast aan het aankomen van deze dienst. We zongen als u einleert. En daarna ben je ik welkom bij de koffie. Dat is ook heel fijn. En ja, en we binnen steeds natuurlijk nog een beetje voorzichtig. Dus het kind ik wel eens mensen zeggen, nou nee, jou net in de drukte van het koffie drinken is ik heel goed. Maar als je wel koffie drinken gaat, denk een beetje om elkaar, als er gewoon bent dit wat rond te, ja, je mag gewoon een beetje apart zitten gaan, alles is goed. Hè? En ik ben uitgaan, waar een beetje rond te maken elkaar. Wat ik nog zeggen wil, op 20 oktober hopen we weer een lokaal meal te houden, in het lokaal. Waar zit die om 6 uur. En we helpen wel met eten om 4 uur. En de meesten kunnen achter een hits meer zelfs ik tegen kom, dus alles is goed. En wie het mij dan wil eten en of eten sieren, die komen even bij mij op, ja. En ja, weer die vlucht, dat is haar ding, die is weer helpen. Maar ja, die kinderen nou net helpen, dus alle hulp is welkom. Dat heb ik hier mooi met elkaar eten, 20 oktober. Dus dat wil ik nog even zeggen. En dan zongen wij een slotlied. En dat is net bekend, maar het is ik net moeilijk. Ik dacht, ik zong het een keer voor en dan speelt de organist het nog een keer voor. En dan zongen we dat samen mee, denk ik. Mag ik even zien hoe het er weer komt? Ja. De zegen van God onze Vader, zij met ons waar wij ook gaan. Hij zal ons behoeden, bewaren en legt over ons zijn naam. Shalom, shalom, het is zijn naam. Hij zal er zijn en met ons gaan. Nog één keer tevreden even, want dan maak ik zelf het een rommeltje van. Ja? Shalom, shalom, ik ben is zijn naam. Hij zal er zijn en met ons gaan.
Samen wij gaan met de zegen, met de goede woorden van de Heer, om elk op uw plakje een stukje te wijzen van het lichaam van Christus in deze wereld. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alle jaar.